Medewerkers uit zowel de publieke als de private sector zijn vandaag tijdens een basistraining voor Customs and Trade Facilitation geïnformeerd over algemene douanezaken en handelsbevordering. Dit ter ondersteuning van de uitvoering van de CARI Forum Economic Partnership Agreement, EPA. De training vond plaats in Courtyard by Marriott Hotel. De activiteit wordt gesponsord door de Europese Unie in het kader van de uitvoering van de EPA. Er zijn namelijk fondsen ter beschikking gesteld voor het organiseren van trainingen op het gebied van Customs and Trade Facilitation. Volgens waarnemend directeur Reina Raveles van het ministerie van Handel en Industrie is er een pakket van ondersteuningsmaatregelen samengesteld om de CARI Forum bij te staan bij de uitvoering van de EPA. Het gaat om ondersteuningsmaatregelen op een aantal gebieden, geeft zij aan. Mededinging, overheidsaanbestedingen en Customs and Trade Facilitation. De bedoeling hiervan is dat door de stakeholders van de CARI Forum landen, dat de stakeholders van de CARI Forum landen getraind zullen worden en technische assistentie zullen ontvangen. De capaciteitsversterking op bedoelde gebieden is noodzakelijk om ons in staat te stellen voordelen te trekken uit de mogelijkheden die de EPA biedt. Naar aanleiding hiervan wordt vandaag een level 1 training workshop in zaken Customs and Trade Facilitation in Suriname georganiseerd. De training is bedoeld voor medewerkers van alle stakeholders, zowel de publieke als de private sector, en is gericht op het verschaffen van informatie en bewustmaking over de ontwikkelingen op het gebied van douane en handelsbevordering ter ondersteuning van de uitvoering van de EPA. Aldus waarnemend directeur Reina Raveles van het ministerie van Handel en Industrie. Medewerkers uit de publieke en de private sector zijn vandaag tijdens de basistraining voor Customs and Trade Facilitation geïnformeerd over algemene douanezaken en handelsbevordering. Dit ter ondersteuning van de uitvoering van de CARI Forum Economic Partnership Agreement, EPA. De training vond plaats in Courtyard by Marriott Hotel.